All right, welcome. Steenbok. Steenbok. Okay, Steenbok. Verdriet this week is from the 1 tot en met 7 november. Okay. Okay, so verdriet, some sort of a verdriet come up voor een waterman weegschaal of tweeling. Dus maandag some sort of a verdrietig nieuws come in van een waterman weegschaal of tweeling. Now, deze person en het kan some sort of a communicatie komen in maandag en naar je toe. Dat is verdrietig. Misschien is some sort of informatie over een kind. Of je krijgt om te horen dat iemand is opgepakt. Oké. Dinsdag is de most positive dag voor een heleboel van jullie. En het probleem is dat jullie gaat even achterkomen dat een waterman weegschaal of tweeling heb je tekengewerkt en heb iets tegen jou gedaan. En deze persoon wordt opgepakt, oké? Ik zie dat ik kreeg, probeer even some soort van contact met jou op te nemen op dinsdag, maar ik zal geen connectie met deze kreeg, oké? Omdat deze kreeg twee gezicht. Twee gezicht. En ik zie dat deze kreeg wel some sort of excuses aangeboden. Maar jij bent zo, het zegt nee, het is goed. Het is prima. Zoals deze kreeg komt op en wil even met je praten. Om te weten wat ben je aan het doen. Maar deze kreeg vraagt een rammelige of boodschappenvrouw heeft deze kreeg gevraagd om jou op te bellen. Dus wees voorzichtig, oké? Dus als je hebt geen afspraak met niemand en deze kreeg, bel je op gewoon out of blues. Het is zo, het says, mom is the word, oké? Je hebt niks om te zeggen. Neem niet op, oké? Ik zie dat deze kreeg wil some sort of excuses aan jou aangeboden, oké? Een kreeg aan een leier wordt opgepakt om de verbruiker van je data of informatie, dus als boodschapsmensen, some sort of a situatie met een leier en zijn kind. Kreeg en een leier. Oké, en deze leier en zijn kind wil some sort of excuses aan jou gaan even boden. Dus je ziet dat een leier en een kind komt naar je toe. Maar is zo het zegt, wees voorzichtig. Wees echt voorzichtig. Oké, omdat deze kreeg is op zoek naar some sort of informatie van jou over some sort of informatie over wat je bent van plan om te doen of wat. Dus wees voorzichtig. There is een andere leervrouw, ik denk dat jullie zijn in hetzelfde leeftijd of zo. Diegene is best wel lief. En het is een situatie dat sommige van jullie Steenbok hebben een leer en je vindt deze persoon bijzonder. Je kan goed opgaan met deze persoon. En je ziet helemaal goed in deze persoon. En ik zie dat je gaat even probeer some sort of a new iets voor deze persoon. It's as if je vindt zoiets als niemand heeft deze persoon echt gesteund. Oké? Niemand heeft deze persoon laten weten, hey meisje, je hebt iets goed met jou. Oké? And it is so it says jullie Steenbok gaat even recognize that hey, deze person ze hebben een goede hart. Haar hart is op de juiste plek. Oké? En dat is hoe
Sommige van jullie gaat helpen een steenbok of steenbok. Of je gaat helpen een Leo vrouw. Maar voor de rest van jullie, dat een Leo vrouw, probeer je moeders naam en je kindnaam te verbruiken. Oké, en deze persoon is opgepakt. Dus het is een situatie waar nieuws komt. Dinsdag ben je echt succesvol, omdat die hebben opgepakt een leervrouw dat probeert je data, gegevens en informatie voor je bedrijf te verbruiken. En deze persoon wordt opgepakt, omdat mensen komen achter en recognizen wat deze vrouw heeft gedaan. Verdriet voor deze leervrouw, omdat deze leervrouw wordt opgepakt. Ze gaat in de gevangenis voor de verbruiken van je naam en je kindnaam. Oké? Een kreef is hier ook. Deze kreef is, mensen komen nou achter dat jij bent niet de moeder van deze persoon, omdat je moeder is een vis en je moeder is overlijden. Deze vrouw heb je moeder data en informatie overgenomen en doet zoals zij was je moeder en heeft some sort of a reis document verbruikt. Die hebben deze vrouw opgepakt. Mensen nou recognize dat deze vrouw is niet je moeder is overlijden. Dat is verdriet voor een kreef. En deze kreef wil nou gaan de excuses aan jou gaan boden, steenbok. En jij bent zoiets als, weet je, kijk, nee, na wat je hebt echt tegen mij gedaan, wanneer ik heb je niks gedaan. Ik heb gewoon mijn leven oppakken en ik ging gewoon verder met mijn leven. Ik laat alles achter mij. En u hebt mij in mijn rug gestoken. En nu ben je in problemen gekomen. Nou kom je terug om je excuses aan mij om te boden? Nee, dank je. Ja, sorry. Nee, ik vergeef je. En ik ben hier bevrijden. Maar voor de rest wil ik echt geen contact met jou. Dus nee. Dus weet je, het is een situatie waar een vrouw heb je zo in je rug gestoken. En je komt daarachter en dan komt ze even om ze excuses aan te boden. Omdat ze wil dat doen vanwege door zijn woord. Ze rekent dat, hey, mensen nou recognize dat ik was degene. Ik en de steermaker of steenbok, dat heb ik gedaan. Ja, de rechter, de overheid, iedereen is van op de hoogte wat jullie vrouw heeft gedaan. En het is geen eerlijke positieve actie wat je hebt gedaan. Het is een situatie dat kan mijn leven kosten. Dus ik zie dat deze Lea en haar kind worden echt gepakt. Daar krijg je maandag of dinsdag. En ik zie dat een steenbok nou, een jonge steenbok heeft verdriet. Verdriet dat ze het echt geluisterd naar deze kreef. En nou ze recognize door mensen in authority wat is gebeurd. Verdriet voor een scorpion en zijn bedrijven. Verdriet omdat een scorpion heeft samen met deze Leo iets gedaan. Een scorpion was degene dat hebben jullie steenbok informatie opgevraagd en geef het aan deze Leo. En mensen nou recognize hoe deze Leo is in contact gekomen met je data en je informatie. Dus, jonge steenbok, ik zie dat je mist je partner, je mist je moeder, je mist een goed oude persoon, dat was een goede vriend of kennis voor jou. Je mist degene, you know, recognize dat
diegene was een goede persoon. En je recognize now dat misschien have je iets. Nou zie je dat je hebt een fout gemaakt. Omdat deze steenbok, deze oude steenbok, misschien is je moeder, voor sommigen van jullie is je moeder. Of is een goede kennis. En je recognize uit alles en iedereen, zij is de enige oprecht persoon. Diegene hebben geen onzin. Diegene was gewoon goed en oprecht. Dus oude steenbok mensen, some sort of a new start, some sort of a goede bericht komt over, some sort of goede positieve bericht komt op. Omdat mensen nou recognizen hoe je was zo slecht behandeld. Oké? En ik zie dat aan Leo. En weet je, het is voor sommigen van jullie een ram. Sommigen van jullie willen weten wie een ramvrouw is. To een steenbok, een oude steenbokvrouw. En het is de nikje. Dat is de nikje. Oké? Het is de eerste nikje. Oké? Voor sommigen van jullie, deze ramvrouw. En het is zo dat mensen recognize dat deze ramvrouw, voor sommigen van jullie, en is een ram. Deze ramvrouw is helemaal gek op jou. En het is omdat jullie hebben connectie waar je hebt voor een tijdje toen je jong was opgegroeid. Maar jullie hadden gewoon, een deel is naar Engeland geweest, een deel is naar de Verenigde Staten. En weet je, jullie waren, deze ramvrouw was je, weet je, dus je verpleegd, kinderen. Als onze moeder weg was, deze ramvrouw beschermt ons. Dus dus je hebt een sterke connectie met deze ramvrouw. En deze ramvrouw ging studeren in Engeland. En is daar blijven wonen omdat zij was, haar ouders leven in Engeland. En jullie gingen naar de Verenigde Staten. Dus de relatie blijven. Jullie hebben elkaar. Jullie zijn echt dik familie. En dit is zo positief. Dus verdriet is hier voor een jonge vrouw. En deze jonge vrouw is verdrietig omdat deze jonge vrouw is kapot. Nou, deze ramvrouw zit je te beschermd in some sort of a manier. En er is een andere jonge vrouw. Zoals is een sister. Dus zoals jullie zijn zus. Maar jullie steenbok wordt beschermd door deze ramvrouw. Het is alsof deze ramvrouw vertelt niet niks aan deze jonge dame. Er is een andere jonge dame. Het is zoals je zus is in een andere plaats of in een ander land. Maar die gaat achterkomen dat deze jonge persoon is nou in problemen met de rechter. Omdat deze persoon een brick genomen of gestolen. Nou, het is een situatie waar sommige van jullie steenbok is ergens gegaan en een brief was gestolen en je kon het niet geloven. Oké? Dus het is zoiets als zus of, weet je, jullie zijn echt dik omdat jullie groeien op samen, jullie blijven vrienden. Eén woont in dit land, één woont in dat land. Maar, die komt achter. Deze jonge persoon heeft iets mee te maken met je issues, steenbok.
En deze person, dus zoals deze person woont aan een ander continent. En dat heeft iets mee te maken met je issue. En deze zit jou te beschermd. Omdat deze vrouw weet wat zij heeft gedaan. En wil daar geen lat en part daarin. Maar ik zie dat deze, door gesprek, eind van de jaar, hoor je dat deze is ook opgepakt. Oh God, oh God, oh God. Dus, ja. Het is wat, dames en heren. Dus, ik wens je een fijne dag. Een fijne week. De rechters dan jou te beschermen. Je huis, je zaken. Verdriet voor een ramman en zijn vrouw. Omdat mensen nou komen achter wat een ramman en zijn vrouw gedaan. Verdriet voor deze mensen. Oké. En voor de rest, ik wens jullie een fijne week. Namaste.